In deze video gaan we een plaatje of een prentje bespreken. We zijn in het park. Wat zien we in het park? In het park zijn 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 mensen. Er zijn 8 mensen in het park. Hier is een meisje en zij heeft 2 ballonnen. 1 ballon, 1 oranje ballon en 1 rood ballon. 2 ballonnen. Zij heeft 2 ballonnen. Hier zit een meisje en hier zit een jongen. Ik denk dat zij ruzie hebben, want het meisje zit met haar rug naar de jongen en zij praten niet met elkaar. Maar het zou ook kunnen dat zij elkaar niet kennen, dat zij daar gewoon maar zitten. Dat weten we dus niet. Misschien hebben ze ruzie of misschien kennen ze elkaar gewoon niet. Het meisje draagt groene schoenen. Groene schoenen. Hier zijn 2 jongeren, meisje en een jongen. En zij praten met elkaar. Het meisje heeft sportieve kleding aan. Zij heeft een roze top en een roze broek en roze schoenen. Haar haar is in een paardenstaart. Zij heeft een paardenstaart in haar haar. De jongen heeft ook sportieve kleding aan. Hij heeft een paarse top en een paarse broek en een paarse polsband. Hij heeft kort bruin haar en zij zijn allebei blij en zij praten met elkaar. Hier zijn 2 kinderen, 2 jongens en dat zijn 2 vriendjes. Deze jongen heeft een bal, een voetbal. Ik denk dat zij gaan voetballen of voetbal spelen. Deze jongen wijst met zijn wijsvinger. Hij wijst naar die kant. Hij wijst naar die kant. Misschien is daar een voetbalveld waar ze kunnen gaan voetballen. En zegt deze jongen tegen de andere jongen, kom, we gaan naar daar, naar het voetbalveld. Deze jongen met de bal heeft een oranje t-shirt met bruine mouwen, korte mouwen. Een oranje t-shirt met bruine, korte mouwen. En een bruine broek, een bruine, korte broek. Hij heeft een korte broek aan. Hij draagt een korte broek. Deze jongen draagt ook een korte broek. Hij draagt een rode korte broek. Hij heeft een wit t-shirt met rode korte mouwen. Hij draagt witte schoenen en deze jongen draagt bruine schoenen. Zij gaan spelen met de bal. Hier is een jongen die loopt door het park. Hij is aan het joggen. Hij loopt. Hij draagt een lange blauwe broek, blauwe schoenen, een lichtblauwe t-shirt met donkerblauwe korte mouwen en een lichtblauwe polsband. Hij heeft bruin haar. Hij heeft kort bruin haar. Lichtbruin haar.
In het park zien we ook twee lantaarnpalen. Dit is één lantaarnpaal en dit is een andere lantaarnpaal. Elke lantaarnpaal heeft twee lampen. 1, 2. 1, 2. De lantaarnpaal. Naast het park is de stad. Dit is de stad. Dit zijn de gebouwen van de stad. Er zijn wolken in de lucht. De lucht is blauw en de wolken zijn wit. Er zijn witte wolken in de lucht. Ik zie ook struiken. Deze groene, dat zijn struiken. De struiken. Ik zie gras, het gras. De lantaarnpalen staan op het gras. En ik zie één boom. Hier zie ik één boom, de boom. Het meisje met de ballonnen zit naast de boom. Zo, dit is het park. Oh, hier is nog een boom. Kijk maar, die staat een beetje verstopt achter de lantaarnpaal. Dus eigenlijk zie ik twee bomen. Eén boom en nog één boom. Maar deze staat achter de lantaarnpaal. En daardoor had ik deze boom niet zo snel gezien. Er is nog één ding in dit park, wat ik nu ook zie, wat ik niet genoemd heb, nog niet. En dit. Het is een beetje moeilijk om te zien wat het is, maar ik veronderstel dat het een vuilbak is. Een vuilbak. De vuilbak. De vuilbak staat naast de lantaarnpaal. Zo, dit was het park. Bedankt voor het kijken naar deze video. Vinden jullie deze video leuk? Geef mij een duimpje en abonneer voor meer.